Nou, mijn naam is Bert Glazenburg. Ik vaar al heel lang. Ik ben van huis uit een bioloog, maar nu al heel lang eigenlijk niet meer. En ik vaar met een platbodem. De Waddenzee, dat is mijn favoriete gebied. Ik hou van de Waddenzee, ik hou van die natuur, de enige echte wildernis van Nederland. Alleen het heeft mij altijd dwars gezeten dat je daar dan antifouling onder je boot hebt zitten en dat je daar het milieu vervuilt. Je schuift ermee over de grond en ik weet als bioloog hoe slecht het voor het milieu is om zoveel antifouling, want het slijt er toch af, in het milieu te verspreiden. En dat heeft me altijd dwars gezeten. En toen heb ik op een gegeven moment in een technisch tijdschrift gelezen over Vinculate, wat toen nog niet zo heette. Dat was uitgevonden op de TU Delft. En toen ben ik gaan uitzoeken wat dat voor spul was. En ik heb uiteindelijk een partij van dat spul op de kop weten te tikken. En dat is nu al 10 jaar geleden. Ik heb dat op mijn boot geplakt en dat zit er nog steeds op en dat voldoet nog steeds uitstekend. Het is wel hier en daar wat gehavend, maar dat heb ik dan gerepareerd. Je vaart wel eens ergens tegenaan. En al die jaren heb ik geen antifouling hoeven plakken en ik heb geen last van zeepokken gehad enzovoort. En de ideeën van mensen dat dat langzaam vaart, dat is echt onzin. Ik vaar met een boot waarvan dat type zijn er een stuk of 6, 7 en ik ben de snelste. Ook misschien omdat ik het fanatiekste ben, maar het houdt me in ieder geval niet tegen, die antifouling. Het vaart prima. Ik zie er dus geen enkel negatief iets aan kleven. En ik begrijp eigenlijk zelf niet waarom dat niet veel meer verplicht wordt en het bemoeilijkt wordt om gewone antifouling te smeren. En ik kan me voorstellen dat zo'n water als de Grevelingen of andere wateren die heel eco-gevoelig zijn, zeg maar, een ingewikkeld ecosysteem hebben, dat daar niet gewoon het verboden wordt om antifouling te gebruiken, want er is een alternatief. Dus dat die weg niet wordt ingeslagen, begrijp ik niet goed. Ook een andere verhaal voor mensen zelf. Als je ziet hoe in de winter, als mensen met hun boot bezig zijn, onder hun schip tevoorschijn komen in een groene, gele, blauwe of bruine of zwarte kleur van de antifouling die ze eraf gepoetst hebben. Hun hele gezicht en armen en handen en alles zit eronder. En wat je dan ondertussen allemaal inademt aan vuiligheid en via je huid binnenkrijgt. Ik begrijp niet dat iemand daar nog zin in heeft. En dat hoeft dus niet. Dus het is een soort raar, voor mij onbegrijpelijk conservatisme om steeds maar met die antifouling te blijven smeren.